Vandaag is een belangrijke dag in de geschiedenis van 3FM. Vandaag wordt dus bekend waar Serious Request 2012 het glazen huis gaat staan. Het antwoord is Enschede, maar in 2013 wil de gemeente Ljouwert de actie maar al te graag binnenheljen. Al jarenlang is Serious Request een groot succes. 3 DJ's van 3FM lieten haar opsluiten in glazen huis en presenteren derwaai programma's om ze geld in te zamelen voor een goed doel. De actie smiet altijd een soort publiciteit op en is daarom interessant om te organiseren. Maar er binnen wel kosten voor de gasthead aan verboen. Ja, wij moeten als stad samen met andere partijen, zoals de ondernemers van Friesland, Marketing Friesland, de provincie, €174.000 opkleed lezen. En de gemeente Ljouwert stiet voor €40.000 aan de ladder. De gemeente maakt het hem net druk over de financiën en zei dat de loeren vanuit het bedrijfsleven positief binnen. Hajo Galema is de binnenstedmanager van Ljouwert en is ook de vertegenwoordiger van de ondernemers. Ook hij is positief. Nou, we zijn er als Stichting Binnenstedsmanagement blij mee. We zijn blij voor de stad. Ondernemers vinden het mooi en ijs, denk ik. Want zo'n evenement loopt een soort mensen naar de stad en dat is een heel goed ding. Ik denk dat het gewichtig is dat wij als ondernemers de schouders eronder zetten en zeggen van hey, wij moeten ook een stukje bijdragen. 2 jaar wie de actie in Grijns. Honderdduizenden mensen kwamen door het glazen huis aan. En joegen in de binnenstad goed €7,3 miljoen uit. Een flinke opstekker. Nevens de gemeente al moesten de helpdiensten oren draaien. Dat had wel wat extra centen kosten. Toch is het advies vanuit Grijns aan Ljouwert om alles op alles te zetten om de actie binnen te heljen. Maar wat vinden de Ljouwerters er eens van? Het kost het wel €174.000. Ja, wie moet dat betalen? Wij of dat de gemeente dat? Gemeente en ondernemers. Oké. Ja, dat is wel lastig. Hoe zei de laatste dat in Holland horen? Leuk. Ja, prima. 3FM weer les in Leiden. En ik ben je daar. Dus top. Gewoon dan. 27 april wordt duidelijk werd het glazen huis Takomier stiet. Meerdere steden haar aanmelden.